20. Amelie Leijboer gaat binnenkomen. Amelie, parcours in een tijd van 6 minuten 29 en onderweg nog 3 weigeringen. Pour Amélie Leijboer, donc 6,29 et 3 refus dans le parcours au 7, au 8A et au 12. En ook voor Sarah Pilali een goede start. 1, 2, 3, foutloos. Klaarhouden Peter Blok. Joost van der Riet, tot en met 9, foutloos. En hier nu Annemieke Plas, aankomst 5 minuten 14. Ja, Annemieke had een weigering aan de hindernis nummer 8. Filali, nog altijd foutloos tot en met hindernis 6. De start van Peter Blok met Asteria, nummer 23. Joost van der Riet, foutloos aan het water, nummer 12 is dat. Allee! Allee! En dan nog altijd goed nieuws van Filali tot en met hindernis 9.